Een historische prinsjesdag, ik keek mijn ogen uit. En Wopke was de troonprins, hij verdeelde gulden buit. In de grote kerk waar het koningspaar Amalia liep dopen. Ik had me op de bus verheugd, maar iedereen kwam lopen. Ze waren allemaal verkleed, maar ik wist nog alle namen. Ze zaten heel ver uit elkaar, het leek net een staatsexamen. Een historische prinsjesdag, hoera zonder geluid. En Wopke deelde uit, Wopke deelde uit. Dan was er ook de mode. Veel blauw, veel wit, veel rood. Iedereen droeg zwarte mondkapjes, want er waren mensen dood. Max die had een vintage jurk. Ze droeg meer takken dan een hoed. Kajsa, grote witte laarzen. En dat stond er goed. En Wopke proest het uit. Ja, Wopke proest het uit. Mocht ook niet, hè? De staatssecretaressen keken in een bunker mee. En Koolmees was afwezig, misschien lag hij wel aan zee. Of had hij bij een grote ramp een echte zwarte zwaan als enige survival in het noodpakket gestaan. En Wopke deelde uit, ja Wopke deelde uit. Van welk geld vraagt u zich dan af? Hoe komt die kas zo vol? Wat Rutte ooit bezuinigd heeft, geeft hem nu extra lol. De publieke sector uitgekleed, de schatkist onder water. Hoe kerst, het is crisis, nu het feest. De kater die komt later. Wopke deelt het uit. Ja, Wopke deelt het uit. En de telefoon gaat uit. Ja, dankjewel. Dankjewel.